leuk dat jullie weer kijken. Ja, gisteren is Nienke in de tuin bezig geweest. Daar kan ik wel even wat van laten zien. Ja, goed bezig. Nou, daar zijn de wilgetenen dan. Ja. Ja. Panda Power. Ja, toch? Ja hoor, Mooi erop gelegd, hè? prachtig gedaan. Ik ben trots op je. Mooi. Ja, oké. Dus die ga je nou planten. Ja, dat is plan. Ja, het is wel mooi weer ervoor. Ja. Leuk. Ja. Die heeft boompjes geplant. Een hele rij. Om de 6 meter heeft ze een boom geplant. En ja, waarschijnlijk gaan we uiteindelijk voor de om de 3 meter. En dat wordt een rij met wilgen. En ja, die kunnen ook een beetje de wind tegenhouden. En die gebruiken we dan als hakhout. Dus daar kunnen we van alles mee, zeg maar. En het is ook leuk voor de vogeltjes. Dus ja, dat is een beetje het begin van het werk in de tuin. Ondertussen zijn we natuurlijk binnen ook druk bezig geweest. Ik ben vooral in de badkamer te vinden. Ik heb nou alle latjes, of nou bijna alle latjes heb ik goed hangen. Maar mijn schroeven zijn op. Dat gaat best hard blijkbaar. Maar ik heb voor het gevoel toch even een plaatje erin gehangen. Om te kijken, want dat zijn speciale platen die tegen vocht kunnen. Die zuigen geen vocht op. Dus dat is wel fijn. Maar ja, voordat ik verder ga met de platen, ga ik verder met de wateraansluitingen. Ik had al wat voorbereid. Hier zo heb ik wat van die muurplaten opgehangen. Even goed gemeten waar die moet komen, want hier komt dan de douchecabine. En ja, dat is een beetje jammer, want precies naast die lat is het midden van de douchecabine. Dus dat vond ik wel een beetje jammer, want anders dan had ik hem gewoon heel mooi op die lat kunnen doen. Maar nu heb ik een stukje eruit moeten zagen. Nou, zo, ja, dat komt toch achter de gipsplaten en het is stevig, dus komt wel goed. En hier zo naar boven heb ik het ook gedaan voor de douchestang, of nou, in ieder geval waar de douchekop opgehangen wordt. En een stukje lager heb ik hier voor het bad. Een stukje boven het bad. Het bad is 60 centimeter hoog en er komt nog een vloer natuurlijk. Dus ja, ik heb gewoon dat allemaal bij elkaar opgeteld en dan kom ik hieruit. Moet waarschijnlijk allebei nog wel losgehaald worden, want ik heb van die prachtige knelfittingen. En die heb ik nog nooit zelf meegewerkt. Maar ik heb er een tang voor. En ja, ik heb hiervoor wel met Alupex van die flexibele meerlage buizen gewerkt. Alleen ja, die koppelingen die je dan met de hand moet doen, dat is echt 3 keer niks. Dus ik dacht van nou, laat ik eens profi gaan en het doen zoals de meeste loodgieters het op dit moment doen. Maar ja, eerst moet daarvoor dus een waterleiding gelegd worden, want ik wil de oude niet meer gebruiken. Want die liep over de muur heen en dat kan ik wel even laten zien eigenlijk. Hier zo, bijvoorbeeld dit. Het liep gewoon over de muur heen. En deze ga ik dus nog weghalen, want dit was de warmwaterleiding. En de koudwaterleiding die komt bij de wc vandaan. Maar ja, hij komt hier uit de muur, zeg maar. Die moet ik nog een beetje inkorten. Maar die ga ik ook niet gebruiken. Ik wil eigenlijk gewoon alles vernieuwen, want het zijn ook best wel oude buizen. En
een groot deel kan ik gewoon niet zien. Dus ik weet niet of er misschien lodenbuizen tussen zitten of zo, vast niet hoor. Maar ja, ik wil het zekere voor het onzekere. En als ik het gewoon even opnieuw aanleg, het is echt een paar meter verder is de aansluiting. En ik kan nu heel mooi onder de vloer door bij de woonkamer. Dus ja, daar kan ik het gewoon direct bij de kelder, bij de watermeter aansluiten. Dus ja, dat is waar ik nu mee bezig ga eigenlijk. Ik ga eens kijken of mijn boor groot genoeg is voor die Alupex buizen. Maar ik had toen een boor gekocht voor de vloerverwarming buizen. Om die door de muur heen te doen. En volgens mij is dat even dik. Maar ik weet niet meer zeker. Dus daar kom ik vanzelf achter. Anders moet ik even een wat dikkere boor halen een keer. Maar ja, eerst maar eens even naar de badkamer. Nee, niet naar de badkamer, daar ben ik al. De kelder. Oh ja, ik was even vergeten. Nou, maar niet heus eigenlijk. Dat er water staat in de kelder. En daarachter, daar is de waterleiding. En hier zo staat water. Nou, wil het geval dat ik daarvoor al een pompje heb gehaald. Een hele goede. Kijk, een hele goede. Dus ik dacht van nou, dan doe ik die wel. Een goede pomp. Ja, ik krijg er geen geld voor. Het is geen reclame. Ik moet hem nog testen, dus ben benieuwd. Ik heb er even zo'n dingetje op gedraaid. Die had ik nog liggen ergens. Want ja, wat heb ik niet liggen? Zooi heb ik zat. Daar ga ik zo een slang op aansluiten door de keldermuur heen. Eens kijken of die het een beetje weg kan pompen. Nou, ik heb echt het idee dat ik heel Drieborg leeg aan het pompen ben of zo. Het is ongelooflijk hoeveel water er doorheen gaat. Maar ja, hij pompt 8 kuub per uur. Dus het lijkt mij dat het er toch wel een keer een eind aan komt. Maar ja. Nou, daar begint al wat droger te worden. Daar zo kon ik niet zonder laarzen lopen. Het trappetje die is alweer een beetje boven water. Kijk, tot hier kwam het. Dus gadverdamme. Het is ook nog eens best vies water volgens mij. Maar ja. Dus er is wel een hoop uit al. Begint de goede kant op te gaan. Nou, hopen dat dat laatste beetje ook gaat. En dan hopen dat hij een beetje wil drogen, die kelder. Maar ja, hier zijn we voorlopig nog niet klaar met die kelder. Ik denk dat we hier nog wel het een en ander aan moeten doen voordat we een waterdichte kelder hebben. Maar ja, dat is voor een andere keer. Ik ga zo meteen hier zo een gaatje boren. Door die muur heen. Maar ik heb wel gevonden waar de oude leiding loopt. Ja, dit is degene van, die naar de wc gaat, zeg maar. Nou, dat is op zich prima. Maar ja, ik wil gewoon het liefst gewoon even dat vernieuwen. Ik heb een heel mooi verdeeldingetje. Daar kan ik dan 3 takken op aansluiten. Er zitten 3 kraantjes op. Dus dat kan ik dan mooi verdelen. En dan kan ik het ook tussentijds afsluiten, net zoals dit. Want dit vond ik op zich wel heel mooi. Alleen, ja, die buizen die zien er ook zo verweerd uit. En hier zo, ja, ik weet niet of dat kwaad kan of dat misschien aan het roesten is in die muur. Toen ik even wat het water er vanaf had en het weer erop zette, toen kwam er allemaal troep uit. Het leek wel roest. Dus ik ben eigenlijk bang dat ergens in de muur een buis aan het roesten is.
Deze, ja, die gaan naar de keuken en de cv. Uiteindelijk wil ik die ook vervangen. En uiteindelijk wil ik dan hier zo ergens een filter. Een waterfilter. Zodat we een beetje, ja, schoon water hebben, zeg maar. Misschien niet voor bij de wc. Maar in ieder geval dat deel wat naar de keuken gaat, dat willen we eigenlijk heel graag gaan filteren uiteindelijk. Maar daar moet ik me nog even in verdiepen. Dat is iets voor een andere keer. We zijn voorlopig nog wel lekker bezig. Eerst maar even de belangrijkste dingen. Zoals überhaupt een badkamer hebben. Nou, het gaat best goed. Kijk, je ziet hier een beetje stromen er naartoe. Hij begint een beetje op zijn laatst te raken. En nou ben ik met de schep even bezig geweest. En dit heb ik langs de randjes weg kunnen scheppen. Dat is gewoon, ja, modder of zo weg, of ja, tussen de randjes vandaan gekomen. Kijk, en daar, dat heb ik nog niet eerder gezien, maar daar komt een gat tevoorschijn. In de muur. Ik weet niet of dat te zien is, ik zal even het lampje aan doen. Ja. Het is daar gewoon open. Ah. Ik denk dat dat ons probleem een beetje is. Waar zou nou al dat vocht vandaan komen? Nou, ik denk daar. Nou, ik heb uitgemeten. Hier zou die er doorheen moeten. Hopelijk heb ik goed gemeten. Hierboven gaat een verwarmingsleiding door de muur heen. Dus dan kan ik aan de andere kant heel mooi zien ja, waar ik moet zijn aan die kant, zeg maar. En ja, het mooiste was een stukje die kant op geweest. Maar het huis verspringt een beetje. Dus ja, dan kom ik daar niet zo mooi uit. Dan moet ik best wel ver onder de grond kruipen en zo. Dus hier zo kwam het beste uit, hoopte ik. Zo, eens kijken of ik er een beetje doorheen kom. Anders moet ik beginnen met een dunnere. Maar ik ga het gewoon proberen. Het zal wel even duren. Even kijken of ik op een vroeg kan mikken. Ik wil het liefst niet door een steen. Nou, prachtige alupex. Eens kijken of dat een beetje wil. Ja! Oké. Zo, daar is hij dan. Daar komt hij bij de badkamer vandaan. En daar gaat hij naar de kelder. Helaas heb ik daar de voeg totaal gemist. Dus dat was even wat harder boren, maar hij is er door. Dus ja, blij mee. En tussendoor, als ik hem aantrek, dan doe ik altijd eerst even een stukje afrollen. Want anders dan gaat hij knikken. Dus hier heb ik het stuk uitgerold. Gewoon met de richting mee afrollen. En dan daar doe ik wat omhoog. En dan kan ik weer een stukje doortrekken aan de andere kant. Als je samen bent, dan is dat makkelijker. Dan kan iemand hem voeren. Maar ik ben vandaag helaas een keertje alleen. Eerst maar even een bakje thee.
Zo. Warming up gaat. Al het puin in de container geschept en gegooid. Dus dat scheelt weer. Ben ik weer lekker warm. Want er is hier in de badkamer geen verwarming en het heeft vannacht gevroren. Dus ik dacht, laat ik eerst maar even een warming up doen. Nou, ik had gisteren al een beetje water aangelegd onder de woonkamervloer door. Die komt hier zo uit. Die kwam in de kelder uit onder de woonkamervloer door. En daar zit de watermeter. En ik heb geprobeerd om het goed aan te sluiten gisteren. En vol vertrouwen begon ik te filmen. En toen wilde het allemaal niet met perskoppeling. Want ik had nog nooit met zo'n perstang de perskoppeling gedaan. Dat had ik net nieuw. Vet gaaf ding trouwens. Als je de juiste bek erop zet. Ik had bij één van de helft, je hebt twee bekken zeg maar. Dat kan ik wel even laten zien. Kijk, er zitten twee van die zwarte dingen. Nou, dat zijn de persbekken. Deze. Die kan je vervangen. En er staat op de achterkant heel netjes welke maat het is. Dus ik had eentje van 16 gepakt. En toen had ik zoiets van, oh, maar er ligt er nog eentje naast. Die is dezelfde maat, dus die doe ik aan de bovenkant. Niet heel erg bij nagedacht blijkbaar. Want die was maatje 20. Ja, dat is niet gek dat het dan niet goed gaat als je eentje een perskoppeling probeert te persen met een 16 en een 20 bek. Daar hou je te veel ruimte over, dan krijg je lekkage. Dus ik dacht van, oh shit, dat ding doet het niet. Of die koppelingen zijn niet geschikt voor deze tang of zo. Dus ik een andere koppeling geprobeerd. Hetzelfde verhaal. Dus, nou, lang leven Google. En, nou nee, niet lang leven Google, want daar heb ik deze oplossing niet gevonden. Lang leven een bakje thee. Dat was het meer. Want, doordat ik gewoon even ben gaan zitten, even aan het genieten was van de zon achter het huis. Terwijl ik naar Milan en Nienke aan het kijken was die boompjes aan het planten waren. Toen schoot me te binnen. Wat nou als ik een verkeerd bekje heb gebruikt? Dus ik kijk en ja hoor. Nou, dus, nou, en vanaf daar ging het ineens allemaal heel erg goed. Dus in de kelder heb ik het heel mooi aan kunnen sluiten nou. Eén lijn gaat naar de oude waterleiding zeg maar. En die kan ik met een kraantje uitzetten. En één lijn gaat nu naar de badkamer. En die heb ik met een kraantje uitgezet. Dus dan kan ik hier gewoon lekker bezig. Zonder dat de rest van het huis zonder water komt te staan. Ik moet alleen wel even nog die andere lijn afsluiten. Want deze die steekt te ver uit. Dus die koppeling die moet ik een stukje verder in de muur vastmaken. En daarvoor moet het water er weer even af. Maar ja, dat is nou heel makkelijk te doen met mijn vetgave kraantje. Yay! Nou, dit is dus wat ik bedoelde. Ik ben nu in de kelder. Gelukkig is het water wat ik weggepompt had niet veel naar boven gekomen. Het is alleen in dit hoekje nog. De rest is mooi aan het drogen. Dus ik denk dat ik hier een hoekje uit ga hakken of zo. Dat ik daar de pomp makkelijk in kan zetten totdat we echt aan de kelder beginnen. En dan kan het water ook wat lager komen. Zodat ik dat gat misschien een beetje kan dichten. Met wat waterdicht spul. Maar ja, dat is voor een later moment. Eerst dit. Ja, ik weet het. Dit is niet netjes. Kijk, die heb ik gewoon aan een schroefje aan een balk opgehangen. Om hem gewoon omhoog te houden. In de hoek die al stond, zeg maar. Ja, maar dat vind ik wel handig. Eigenlijk moet hier natuurlijk gewoon een net plaatje achter.
En er moet net vastgezet worden, want anders gaan je buizen klapperen, zeg maar. Elke keer als je de kraan dan te snel dicht doet, dan klappert je hele leidingwerk. Zo boom! Nou, dat is omdat je leidingwerk te los zit, zoals een beetje dit, zeg maar. Ik heb dit gewoon eventjes goed vastgezet voor tijdelijk, omdat we die muren van de kelder natuurlijk nog gaan aanpakken. Uiteindelijk wil ik het natuurlijk netjes langs de muur vastmaken en hier zo een mooi plaatje, waterdicht, waar dit allemaal echt op vast komt te zitten. En deze buis gaat natuurlijk uiteindelijk ook weg. Maar ja, die hebben we een soort van nodig voor de verbouwing nog. En heeft geen hoge prioriteit op het moment, omdat dat een plek is waar we voorlopig nog wel bij kunnen. Dus, dit is het kraantje naar de rest van het huis, zeg maar. Deze was al dicht, die is van de badkamer. Nou, en deze die heb ik nu dicht. Nou, daar ga je dan. Dat lijkt erop. Mooi. Toch zijn die knelfittingen ook altijd best goed, hè. Ik ben heel lui geweest bij deze. Ik had hem natuurlijk hierboven zitten. En ik dacht van, voor het verplaatsen daarvan, om daar een ringetje voor op te geven, terwijl dat ringetje eigenlijk vrij nieuw was. Toen heb ik het ringetje gewoon omgedraaid en hem hierop gezet. Nou, en daar heb ik geluk mee dat het nu werkt. Dus soms werkt het niet. Nou, en dan heb je pech. Maar ja, ik hou me even in de gaten. Maar in principe zou dit voor altijd goed moeten zitten. Zo, en dan nu ga ik deze aansluiten. Die splitstuk natuurlijk. Een T-stukje. Ja, en dan ga ik dat proberen op de juiste manier met mijn tang te doen. Deze is weer wat smaller. Dus ik hoop dat die tang deze soort ook doet. En, bij deze had ik al opgezocht. Je hebt hier zo'n, ik weet niet of je het kan zien, een soort controlegaatje. Als je het witte van de slang in dat gaatje zit, dan zit hij goed in principe en dan kan je dus persen. En dan zet je die bek erop en dan zou hij waterdicht moeten worden. Mooie theorie. Eens kijken of dat voor ons ook werkt. Ik had het puntje al netjes gemaakt. Even kijken hoor. Een beetje recht buigen. Nou, dingetje zit in het witte. Nou, ik wil eentje naar beneden. Want die gaat dan door de vloer heen die ik nog ga storten. Dus dat komt mooi uit. Naar de overkant. Naar het kraantje bij de wastafel. En eentje naar boven. Die dan hier zo naartoe gaat naar eerst de kraan bij het bad. En dan de kraan bij de douche. Nou, eerst deze maar. Nou, zet dat prachtige ding eromheen. Het is wel een zwaar ding. Maar ja, de kwaliteit is zwaar, zeggen ze wel eens. Nou, ik dacht voor de zekerheid ga ik even kijken. Ik dacht al wel hoor dat rechts koud was. Maar je kan het maar beter zeker weten. En hier staat ook echt koud op het kraantje. Dus dat kan je niet omdraaien of zo. Dat is sowieso standaard eigenlijk rechts koud. Want die gebruik je het meest als je rechts bent en de meeste mensen zijn rechts. Maar die komt dus hier, zo heel netjes, oh mooi. Dus dit buisje, dan moet hier nog een T-splitsing komen, zodat de waterleiding doorloopt naar de douche en deze hierop aangesloten kan worden. Zo, nou die heb ik afgeknipt, zo, even netjes ontbramen. Zo, weer zorgen dat hij goed in het witte zit, in dat gaatje. Vlots.
zit netjes in het gaatje. Wat kan er misgaan, zou je denken, hè? Wacht maar tot ik het water erop zet. Wedden dat ze allemaal lekken. We gaan het merken. En deze gaat er weer een heel stuk dieper in. Dus dat wekt wat meer vertrouwen, zeg maar. Dat hij wat dieper erin gaat. En deze gaat er helemaal omheen. Zo. Kijk, dat ziet er veel netter uit. Die heeft gewoon 2 persringetjes. Terwijl bij deze maar eentje zit eigenlijk. Kijk, dat valt mij op. Het valt mij op dat hier zo 2 van die persringetjes zit. En dit is het controlegaatje, zeg maar. Maar hier krijg ik hem maar ver genoeg eromheen dat er eentje zit. Dus langer is in dit geval wel beter, denk ik. Oké, nou even een correctie. Ik ben net ergens achter gekomen. Wat wel een soort van essentieel is. Dus ik heb alle koppelingen opnieuw gedaan. Want het blijkt dat dat witte, dit witte, dat valt in deze uitsparing. Dus ik weet niet of je het een beetje zo kan zien. Ja, vast wel zo, zeg maar. En dan, als je hem dan doet, dan heeft hij wel 2 streepjes. Qua knelkracht, zeg maar. En je hoort 2 klikjes zo. Ik weet niet of je het kan horen. Maar ik ga het gewoon even doen. Kijk, en dan sluit hij er veel netter overheen, zeg maar. Dan gaat hij netter in plaats van netter buiten. Dus dat deed ik net helemaal verkeerd. Dus ik heb ze allemaal opnieuw gedaan. Voor de zekerheid. En dan even goed luisteren. Klik. En dan zit hij. Mooi systeem. Ja, en deze zit dan losjes. Die kan je dan verwijderen. En dan zie je hier 1 en 2 bandjes in plaats van 1. Zoals volgens mij de bedoeling is. Dus ja, dat geeft me weer een veel beter gevoel erover. De waterleidingen liggen. Die hebben we mooi weggestopt. Nou, niet mooi, maar goed genoeg. En de voorbereiding voor de kranen zitten. We hebben zelfs al wat kranen erop gehad om de waterleiding even te testen. En zoals je ziet met alle watervlekken op de vloer ging dat heel erg goed. Vooral de kraan lekte natuurlijk, want dat had ik helemaal niet van dat witte spul tussen gedaan. Maar alle koppelingen, die zijn waterdicht. En daar ging het even om. Dus dat is heel fijn.